Ik ben de hazelnoot. Een bleke, weke made bewoont mijn kamer. En die blind is. En die knaagt. Ik ben die van mijn zaad een duisternis verzade. En ik word een licht. Die klaagt, nog vraagt. Ik verlaat mezelf. Ik leid aan mezelf ijle schade. Ik ben het aanhoudend maal in een gesloten kring van ene domme, duldeloze, ondankbare made. Maar raak de vinger van een kind me dat me raadde, hij hoort mijn holte. Ik luid, ik zing. Het huis mijns vaders, waar de dagen trager waren, was stil. Daar het in de schaduwing der tuinen lag en in de stilte van de rust gewelfde blaren. Ik was een kind en mat het leven aan de lach van mijn moeder die niet blij was en aan het waren der schemeringen om de bomen en der jaren om het vredig leven van den roerelozen dag. En ik was gelukkig in den schaduw van dit leven dat naast mijn dromen als een goede vader ging. De dagen hadden mij de vreemde vreugd gegeven te weten hoe een vlucht van grote vogelen hing iedere avond in de tedere zomerluchten die zegenend om de ziel der nedere mensen gaan, als daven daalt en maalt in avondkleur de vruchten, die rustig zwaar in het loof der stille bomen staan. Toen kwaamt gij zacht in mij te leven, en wij waren als schamele bloemen in den avond, o mijn kind. En ik minde u. En zo ik vele vrouwen heb bemind sindsdien, met een moeden geest of smekende gebaren, u minde ik. Want ik zag uw kinderogen klaren om schuine bloemen in den tuinen, en uw aanschijn om mijn eenzelvig doen en denken troostend zijn. In het huis mijns vaders, waar de dagen traag waren. Het is triestig dat het regent in de herfst. Dat het moe regent in de herfst, daarbuiten. En wat de bloemen wegen in de herfst. En dode regen, lekend langs de ruiten. Zwaaistil staan grauwe bomen in het grijs. De goede sidderbomen, ritselwenend. En het is de wind, en het is een lamme wijs van kreungezang, in snakke tonen stenend. Nu moest me komen de oude drenteltred. Nu moest me het oude vreebeeldje gaan komen. Mijn grijs, goed troostmoedertje, om het diepe bed waar zich de warme koorts een leegdier of dromen. En het wegend wee en leden tranen berst. Het is triestig dat mijn droefheid thans moest komen en lomen in dat tonen van de bomen. Het is triestig dat het regent in de herfst. O gij, die kommerend sterven moest, een vader waard, en mij liet leven, en me teder leerde leven met uw zacht spreken, en uw strelend handen beven, en toen gestierft,
Wat laat de zon op uw baard? Ik, die thans ben als een die in den avond vaart en moe de riemen rusten laat, alleen gedreven door zoele zomerwinden in de lage reven, en die soms avondzoete waterbloemen gaart en zingt soms onverschillig, en zijn zangen glijden wijd zuizend over het matte water, en de weiden zijn luisterend als naar eigen adem, naar zijn lied. Zo vaart mijn leven in vrede en waan van doodbegeren, tot, wijlend in de spiegelrust van dieper meren, neigend mijn aangezicht uw aangezicht te ziet. Mijn moederken, ik kan het niet verkroppen dat gij gekromd, verdroogd zijt en versleten, zoals een pop waarin een hart zou kloppen door het volk bij het heengaan in hun huis vergeten. Ik zie uw knoken door uw kaken steken en diep uw ogen in het hoofd gedrongen. En ik ben gans ontroerd en kan niet spreken wanneer gij zegt, kom, zit aan tafel, jongen. Ik hoor u s'avonds aan de muren vragen of gij de vensters wel hebt toegesloten. Gij kunt de mist niet uit uw hersens jagen. Uw lied is uit. Gij kreunt de laatste noten. Daar in de verte wordt een put gegraven. Ik hoor zo goed het ploffen van de kluiten. En achter het huis zie ik een schimme draven. Hij staat waarachtig reeds op haar te fluiten. Kom in, meneer. Ik stel u voor aan moeder. Vrees niets, kindlief. Al heeft die naakte benen, hij is een vriend, een goede vriend, een broeder. Hij is niet ruw. Hij wandelt op de tenen. Tot weerziens dan. Ik kom vannacht of morgen. Gij kunt gerust in onze vader lezen en zet uw muts wat recht. Hij zal wel zorgen dat gij geen kou vat en tevreden zult wezen. Hij bloeit niet meer. Hij heeft nogthans elk jaar en jarenlang, trouwhartig en beleefd, een vlam ontstoken aan zijn kandelaar. Oranje licht dat in de kamer leeft. Hij bloeit niet meer dit jaar. Hij kwijnt en treurt. Hij heeft zijn reden van bestaan verloren. De lente, ditmaal, wordt zonder hem geboren. Hij staat voor het raam, hij weet wat er gebeurt. De wilgen lopen uit, de scilla bloeit, de merel fluit, een lauwregen vloeit. Reeds botten doornen en ligusterheggen. Alles wat leeft, hij is zalig en vervoerd. Maar hij alleen blijft dor en onontroerd. Een oude man die niets meer heeft te zeggen.